Kijk jongens, dit is de Roomba. En ik ga hem nu even proberen aan te zetten. Kijken of hij het doet. Oh, hij doet het niet. Nou ja. Dan moet hij dus eerst opladen. Maar ja, ik geloof wel dat het een heel grappig ding is. En wat ook echt wel werkt. Dus later nog een filmpje.